Welkom bij Doebelibben. In Doebelibben volgen we studenten van het leven naar oors uitzocht dan van andere studenten. Naast de studie gaan ze nog een oorlippen. Hier ben we bij Melissa. Ze studeert technische bedrijfskunde op de NHL, maar is daarnaast ook dwaande met een carrière als wielrenster. Melissa die komt uit een familie, net echt met spotters. Tenminste, net topspotters. Haar heid die had vroeger wielrend en ik had gewoon vroeger volleybal en gymnastiek. Ik ben begonnen met wielrennen door het schaatsen. Ik had eerst peri schaatsen, maar toen moest ik een simmertraining daarnaast hebben. En toen ben ik op het fietsen gekomen. Met fietsen is het steeds beter gegaan. Ze is met de jeugd begonnen. En het tweede jaar dat ze met de jeugd fietsen, toen is ze tweede met Nederlands kampioenschap. Ik vind het heerlijk om als ik uit school kom nog even een rondje te fietsen en even alles aan de kant te zetten. Nou ja, het waar is net altijd optimaal hier in Nederland. Maar ja, je moet er mee doen. Meestal is het mejaars opstaan, eerst trainen en dan naar school. En dan naar school of nog een keer trainen of bezig met huiswerk. Ligt eraan hoe lang ik naar school moet. Op school heb ik een topspelregeling, daar kan ik mee lessen skippen. Nou, dat zoek ik net zitten, maar lessen thuis doen. Dat is eigen risico natuurlijk, wat ik denk net helder, dat is gewoon voor mezelf. Een nadeel is wel dat ze er niet altijd is. Ik bedoel, het is fijn als je in een projectgroepje zit, dat je ook kunt afspreken met elkaar. Je merkt wel dat ze soms met de school is, maar net echt waar ik persoonlijk les van hier. Op dit moment ren ik nergens in met de studie. Het is wel druk, het is wel goed plannen en aan de planning houden. Want anders ren je gauw achter mij met huiswerk. Dat vind ik heel mooi. Ik bedoel, als je echt zo'n talent hebt wat je samen met school kan combineren, dan vind ik heel knap dat je dat kan. Ik denk dat ik het zo ken, dat ik nog de motivatie op kan brengen om saffel voor school te gaan en saffel te sporten. Ja, dat vind ik leuk om te doen, dat mensen knap vinden, terwijl het eigenlijk voor mij al automatisme is. Wat wij voor haar doen is eigenlijk zorgen dat ze vol mogelijk de rekening mee houden. Dat ze de dingen dwang kunnen, net school en de sport en de tijd vrij zien dat ze bij de wedstrijden komen. De prestatie waar ik het meest trots op ben is het Nederlands kampioenschap in 2011, in Dalen. Die heb ik gewonnen met 3 seconden voorsprong op de 2 wij oorspronkelijk eerst bij fietsen. In de finishstritten, 400 meter voor het einde, zag ik het peloton steeds dichterbij komen. Ik dacht, ja, wie niet waagt, wie niet wint. En toen ben ik sprinten gegaan en toen zag ik op de finish achterom en toen zie je er niemand meer in mijn veld. Dan besef je wel wat je dan in een delset hebt. Daar ben je trots op. Je zet er een prototype en het gaat goed en als ouders zijn, dan ben je eigenlijk altijd trots op je bent. Ik weet net wat ik mis, bijvoorbeeld met uitgaan. Ik ga nooit uit, dus ik weet net wat ik daarvan zou missen. Je kent dus wel een heel soort afspraak maken, je kan gewoon 1 keer de week op het balk komen, dan kan je gewoon al je eigen taken controleren. En Melissa is heel goed in plannen, dus die weet precies hoe ze dat bij hem weet. En ik denk dat ik meer van haar leren kan qua plannen dan zij van mij. Ik zit vrij vaak met haar in projectgroepjes of gewoon in opdrachten. Maar dat is gewoon goed te doen. Zolang je duidelijke afspraken maakt. En Marissa die heeft wel zoveel discipline dat ze thuis ook ontzettend veel aan school doet. Ik vind het fijn om te zien dat hij er volle begrip voor had. En dat hij snapt waar ik mee bezig ben. En dat dan ik aan medestudenten terughoud. Melissa is ambitieus. Maar de opleiding en het hutfietsen werd ze op 2 hinders. Wat leidt er nog voor haar in het verschiet? Er is een Nederlandse selectie voor junioren, daar ga ik al aan de 2 jaar in zitten. Volgend jaar ben ik geen junior meer en dan ben ik elite. Voor de elite is er onder 23 hier is er nog een selectie. Daar ben ik net goed genoeg voor, maar ik heb er wel voor natuurlijk. Mooi trainen en channel daarin kennen. Mijn grote voorbeelden zijn Marianne Vos
en Ellen van Dijk, alle twee wereldkampioenen. Ja, zo wel mooi wijze. Ik zei iets zo kennen evenaren, maar dat is wel echt een klasse apart. Mijn ultieme sportdroom is toch wel de Olympische Spelen om daar aan mee te doen. Ja, of de wereldkampioenschappen. Dat zou heel mooi wijze ik daar een keer aan mee kan doen. Maar dat is zo'n beperkt aantal wat erheen kan. Dat mag je echt heel goed wijzen. En als je zo gemotiveerd bent als Melissa is, dan kun je van mijn eigen heel veel komen. Want motivatie is volgens mij de grootste drijfveer die je hebt in topsport. Ik denk net dat wij bepalen matten dat wij dromen voor ons band gaan matten. Het is gewoon al heel mooi hoe vier dat ze nou kan is. En ja goed, komt ze echt wel dat ze terugbrengt echt bij de elite. Ja, dat zal natuurlijk al wel geweldig wezen, maar goed, dat is nog een hele lange weg te gaan. Wil je in mijn grut worden, dan mag je wel echt een Marianne Vos worden. Maar uit het net zo lukken, dan ging ik toch voor de carrière, omdat je hier net je ballen mee versieren kennen.